boksen van twee delen. Hou je aan nog? Luister. Dat is mal. 1, 2, 3. Oh boy! Hoeveel jij gebeten? Hoeveel uit gebeten? We zijn all in. 1, 2, 3. Ik zweer je, dus je kan maar checken. Zet deze op. Kijk eens op, zet daar. Dus Matje. Ik heb die bord. Ik heb die bord gestaan hier. Je zit klein in die fucking hand. Ik heb die bord gestaan hier. Kom on. Ik zit klein. Als ik die bord trek, luister, Ray. Je hebt een fles. Je moet op 3. Als je die strijd hebt, dan is het 2, 3. Ik zweer, je kan maar checken.